More, auntie? Ze is busy. Jij moet verzorgd nou, wie is busy. Amper het jou gestuk op een flyer met duiven bij. Excuse me, auntie? Stadig loop achter een lang kar. Curry en rijst. Helderblik. Hartstikke gezangen. Mijn auntie bedoel amper als ik dood. En zo zei hij. Zeg daar wie is. Wacht. What have we here? Wat heel gaat hier? Oh ja, ik wil nog iets aan mijn auntie compareren. Oei ja, ik wil nog iets voor je zeggen. Ook mijn antwoord is nee. Hoe kan mijn auntie zijn antwoord dan ook nee? Als mijn auntie weet niet wat wil ik vragen? Best als een van twee dingen is. Of je zoekt blijplek, of je verkoopt kleren. Daarin is onmogelijk, want als baba's gaan je kleren passen, is te klein. Zo mijn antwoord ben je nog steeds nee. Ja, yes, ik zie nou ja, die Wendy staan dan nou leeg. Nou dat Cedric weg is, jong. En wie zei wat jullie staan leeg? Nee, ik neem maar zo aan, jong. Correct. Maar Reina blijft nu iemand die kant. Nee, maar Reina blijft niet. Zo die plek staan leeg. Alsjeblieft, ik vraag mooi mee, auntie. Weet jij kan me nou ook vragen hoofdletters. Mijn antwoord ben nog steeds nee. En dat is de manier hoe je hier kan blijven wanneer je betaalt. Nou, dat is je probleem. Mijn auntie, ik is te gewoon erin betaal ik, jong. Oh. Oké, nee, ik weet niet altijd die. Maar nou hier een keer, als ik gereed om gereeld rente te betalen aan mijn auntie. Relax hier vanuit je body, Mr. Gereeld rent betalen. Die dag van rent betalen is lang al voorbij, maar je kan inboeken als je wil. Hoe bedoel mijn auntie inboek? Precies wat ik zei. Bezel, welkom bij Sarische RBII. Sarische RBII. Wat betekent dat, mijn auntie? Oh yes! Overnight accommodation at the right price. Als je nou inboekt, krijg je 50% discount. Want dan ken je en je kan dadelijk een check doen. Blik is klaar, echt. Yes, like it. Als mijn auntie is serieus. Lekker veel als ik jokes maak. Wow. Zo met andere woorden, ik kan niet blijven. Kom je nou bij. Maar je mooi. Alsjeblieft, mijn auntie. Ik heb nergens anders om nou te gaan, die mijn auntie. Wat is voor jullie is? Ik Wat voor dat? heb nergens anders om te gaan, behalve ons is. En gaan we weer vragen. Wat is fout met je lijst, Bezel? Mijn auntie, ik is net ziek en tijd van huis. Ik is moe om zo stief gebehandeld te worden bij deze, mijn auntie. De mensen die je stief behandelen, is allemaal van mijn vreemdelingen, ons blij net samen. Nee, dat is niet waar, mijn auntie. En mijn auntie weet het. Want ik kan onthouden, die laatste paar maanden wat ik hier geblij heb, dat was voor mij die gelukkigste paar maanden van mijn leven. En ik wens dat ik het terugkrijg, mijn auntie. Ik heb voor jou een vraag. Wat zal je schillen nou weer wil je komen blij? Nee, want die is mijn huis, mijn auntie. Jo, wat? Nee, die Wendy is ik bedoel, dat is mijn huis. Ik bedoel, om hier te wees, voel voor mij zoals huis. Om rondom mijn auntie en allemaal te wees wat mijn liefde voel voor mij zoals huis. En dan raak je mij, Chris. En mijn is al rit zwaar. Al rits. Oké, mijn auntie. Ik maak een belofte. Mijn auntie, ik ga veranderen. Ik ga een change mens. Als ik hier blijf, ik zal die Wendy elke dag sprinkelen. Van top tot bottom, buitenkant, rondom schoon. Maar mijn auntie Zet op. Je ligt. Dat is altijd wie je ligt. Ik is ernstig, mijn auntie. Vertel je Leens nou niet. Ik zal enige iets doen net om weer terug te trekken. Nou, luister even mij mooi. Mij rent elke maand op tijd hier. Aan mijn hand. Ja, kom aan. En vanaf kom je je toiletpaper. Maar hij is de toiletroute gechanged. Van wanneer, mijn auntie? Vanaf, die gaan we zo intrekken. Zo, dat betekent ik moet nou mee... Exactly. Welkom bij Sarische RBII. Welkom home. Hallo jullie, zoals hier van de Karoo. Dank je dat jullie hier de video gekeken hebben. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.